Ja, maar helemaal eerst net ben je even oefenen. Wij doen eerst de rekken, strekken, zulke oefeningen. En dat wilde net. Daar komt heel de letter. Die oefeningjes, daar heb je nog nog. Nee, geen nodig meer. Hij gaat zo vaak niet in. Maar graag wat heen en weer vliegen, ja. Ja. Dus je komt pas op trainen dat de echte pot begint? Nou, kwartier letteren. En neem een ijsje, hè? Ja. Ah, het is wel gezellig. Dus hij komt wat letter en hij bloot wat langer. Ja, daarom. Dit is een uitje, zei ik er altijd. Waarom mag je graag volleyballen? Omdat ik al meer dan 25 jaar dien heb. En daar bloei je bij. En als ik 1 keer mis, dan verneem ik het wel aan mijn lichaam. Waar verneem je dat dan om? Nou, spieren wel. En hij werd even loswest, hoor. Maak het hier wel los. Levensgevaarlijk, jongen, heren. Ja. Ja, dat verneem je inderdaad, ja. Ja. Maar dan jong ik nog even een feestje ervan, of? Ja, je moet tracteren, hè. Ja, maar al even. Toch elke keer dat er een jeetje wedstrijd, nou kan je jeetje wet. Maar ik tracteren, hè. En hoe oud ben je al dan? 84. 84? Ja. Dan weet ik wel hartstikke 10, hè, dat je ophoudt. 84. Nou, dat bepaal ik zelf wel. Nou, dank u wel. Succes naar hem. Goeie. Ga je erin?